Partner van Limburg Vandaag is Intratuin. Ja, dames en heren, welkom bij een nieuwe uitzending van Limburg Vandaag. Zoals je van ons gewend bent, ook vandaag weer vanuit de Intratuin. Dit keer de Intratuin-vestiging in Remeun. En we hebben een mooie uitzending voor u met heel veel muziek en natuurlijk ook heel veel gesprekken. Zometeen hebben we kerstliedjes van die Mozelzanger. We gaan naar het Nederlandse levenslied door met Erna Temming. En we hebben de mannen hier die verantwoordelijk zijn voor de hit van de afgelopen zomer bij de Olympische Spelen. De Handsome Poets, die de tune hebben van de NOS tijdens de Olympische Spelen. En dat allemaal zometeen. Eerst gaan we hier aan tafel praten. En dat doen we met Anke Dorpmans. Welkom, uit Hout-Blerik. Hoi. En ja, Anke die heeft in het leger gezeten, is ook uitgezonden geweest naar Bosnië en later naar Irak. En komt dan niet zo heel erg lekker uit terug. Posttraumatische stresssyndroom wordt het. Anke Dorm, de eerste vraag, wie is het met je nu? Ja, goed. Heel goed. Ja? Ja. Nergens meer last van of is dat het veel gezegd? Nou, nog wat restklachten, maar weer een normaal leefbaar leven. Ja, dit wordt 2 keer uitgezonden. Ja. In 2006 kwam ze terug. Kan ze kort beschrijven wat er toen eigenlijk gebeurde met zich? Nou ja, steeds meer nergens zin in, afsluiten van de familie, van vrienden, slecht kunnen slopen, nergens geen zin meer in hebben, angstig zien, mijnen dat iedereen me dood wou hebben. Dus, Alles wat ze daar heeft metgemaakt, dat blijft ze hier zeg maar, als het ware nog een keer. Ja, alles was een bedreiging. Ja. Ja. De beste chauffeur naar de dokter gegangen. Ik neem aan bij het leger in eerste instantie. Ja. Wie reageerde ze daar op zich toen? Nou ja, de kreeg gelijk hulp aangeboden, maar pas na 3 jaar kwamen ze erachter wat het daadwerkelijk was. En omdat het heel erg verward werd met depressiviteit, is het gewoon lastig om uit te zoeken wat het nu precies is. Maar ik kreeg wel heel veel hulp vanuit Defensie en goede zorg. Dus, Ja. En dan het positieve ervan, om het dan maar zo te zeggen, is het best gewoon schrijven. Ja. Eigenlijk om die problemen ook een beetje van de gaaf te schrijven, toch? Ja, het eerste boek is echt van me gaaf schrijven geweest en ook de intentie om anderen te helpen. En nu het tweede boek is voor de allerkleinste. Ja, dat is dit boek. Het heet Mama is soldaat. En het is eigenlijk een prentenboek, maar het geeft eigenlijk een beetje aan wat Stig hebt metgemaakt, toch? Nou, ik ben zelf geen mama, dus dat weet ik niet wie het is om een kindje achter te laten. Maar het is echt vanuit het oogpunt van het kind, wat een kind kan missen als mam voor langere tijd weg is. En dan ook nog in een heel spannend gebied. Ja, want er hoeft zich geen man voor te zien om dat gevoel wel te herkennen. Nee, dat herken ik. En ik zocht natuurlijk ook nog collega's die kinderen achterlaten. En daar is zich nog verhalen van dat het niet gemakkelijk is. Ja, nu is het een kinderboek, een prentenboek. Ik neem aan dat ze hier niet over de oorlog gaat vertellen. Nee, het is een heel klein stukje dat eigenlijk weergeeft dat het om het leger gaat. Maar de rest gaat echt over dingen van dat het kindje mist wie mama ruikt en wie ze klinkt en wie ze de hoor deed. Allemaal zo'n kleine, simpele dingen. Ja, ik heb ze bij collega's gezien, zei ze. Ja. Wie gingen die daarmee om? Of wat was zeg maar, de manier om daarmee om te gaan? Ja, ze probeerden toch zo goed mogelijk aan het kind te vertellen dat ze langere tijd weggingen en waarom, om andere mensen te helpen. En wij hadden toen de tijd in Irak hadden we Skype, dus via de webcam kosten elkaar zien. En de thuisfront informatiedagen vanuit Defensie en dan kan ze ook beeldcontact krijgen. Dus dan vulde het toch nog een beetje dichtbij. Ja, nu zijn dit de kerstdagen natuurlijk die voor de deur staan. Ja. Beleefden deze die dan ook anders? Ja, absoluut. Ja, ik ben zelf 2 keer weg geweest met Kerstmis. En dan missen we gewoon echt ontzettend die familie. Want dat zijn de dagen dat ze samen is. Dus dat realiseer ik me elk jaar wel. Dat ik blij ben dat ik gewoon weer thuis ben bij mijn familie. Ja. We pakken het boek er even bij. Dit is een prentenboek. En ik zag zelf, er staat eigenlijk maar 1 pagina in. Hoe ze echt kan zien wat ik eigenlijk bedoel uit te leggen. Ja. Kan ze hem eens even erbij zoeken? Ja. En dan meteen even erbij vertellen wat de tekst is, zeg maar, die ze erbij geschreven heeft. Alles draait eigenlijk om, mama is mijn hoeder, mijn leeuwin, schreef ze hier, die over het kind waakt. En dit is eigenlijk de pagina waar het meest concreet wordt. Wat kan ze hierover vertellen? Ja, dit is echt een moment van afscheid nemen. Door Veur is eigenlijk geweest dat mama hem altijd beschermt en vrolijkheid brengt en lief is. En dan heeft weer dus gezegd dat ze af en toe weg moet om anderen te helpen. Ja. Wat wil ze met dit boek bereiken? Dat er begrip komt voor de kinderen. Vaak is het toch dat de aandacht gaat naar de militair en niet zozeer naar degenen die achterblijven. En natuurlijk als militair zijnde, wie missen iedereen, maar iedereen om ons heen mist ook iedereen. Maar degenen die thuisblijven missen specifiek iemand.
En voor een kind is het al heel moeilijk om de juiste emotie bij het juiste gevoel te plaatsen. Aan de hand van het prentenboek hoop ik eigenlijk dat de ouders samen met het kind gaan zitten. En ja, dan heeft het kind alleen maar aan te wijzen van ja, dat mis ik of dat vind ik ook niet leuk. Ja, duidelijk. De tekeningen zijn van Michael Verkoelen, heel mooi gelukt. Dit is zijn tweede boek, zag ze al. Het eerste boek, hij is vroeger vond ik Onweer mooi. Ja. Dat is ook een referentie eigenlijk aan hetgeen wat ze heeft metgemaakt in die oorlogsgebieden. Want tegenwoordig is onweer voor dik ook niet meer normaal, toch? Nee, het levert nog altijd wat stress op. Het wordt minder, maar ik ben er niet blij mee. En wat gebeurt dan bijvoorbeeld als er onweer heerst? Nou, dan werd ik wel heel angstig en ik zit voor mijn gevoel zit ik gewoon terug in de bunker in Irak en huur ik de bommen weer vallen. Ja, nu is het nog een paar weken, dan krijgen we de nieuwjaarsnacht. Ja. Dat zal helemaal een hel voor die scène. Ja, daar ben ik nu al naar uit aan het kijken. Ik denk, oh jee. Maar daar kan ik me mentaal op voorbereiden. Dus iedere keer denk ik van nou, ik weet dat het gaat komen en het is einde nacht en dan is het duiver. Ja, dat is waar. Daar hebben ze alweer verdere plannen. Daar hebben ze in lijf weer opgepakt. Ja. Wat is die de volgende draai? Nou ja, om een grote bekende schrijfster te worden. Op die gaan, lekker laat hoog. Ja. Nee, het volgende prentenboek hebben we ook al klaar liggen. Alleen de tekeningen moeten nog verder. En welk thema hinkt daar aan dan? Dat gaat over gescheiden oorjas. Dus weer totaal wat anders. En dat maar is toch een beetje hetzelfde jaar. straatje. Hè? Dat is ook voor kinderen heel lastig, die periode natuurlijk. Ja. Als ouders gaan scheiden. Ja, maar dat vind ik wel leuk, wat onderwerpen. Maar zijn die onderwerpen niet te zwaar voor zo'n kinderboek? Nee, dat vind ik juist de uitdaging eraan om ze wat luchtiger te maken, maar even goed begrijpend. Maar ze eindigen wel allemaal vrolijk. Dus niet dat het kindje er nou beukend op de bank zit van nou, en nu? Ja, en voor zichzelf. Je wil ze natuurlijk die hele periode achter zich laten. Ja. Ook door, wat dat betreft die lijf weer oppakken. Wat zijn die persoonlijke draaien verder? Nou ja, volgend jaar gewoon trouwen. Dus dat ga je er de goede kant op. En ik ben druk bezig ook met werk, sportinstructrice. Dus, Geeft het ooit helemaal over? Kan je dat inschatten? Nee, dit is iets van mij, dat blijft bij mij. En met periodes zal dat ook wat meer opspelen en de klachten wat meer terugkomen. Maar ik weet ermee om te gaan en ik weet wat ik moet doen. En ik heb heel veel lieve familie en vrienden die me ontzettend goed helpen en luisteren. Dus, nou, dat is een mooie einde, volgens mij niet wensen aan dit gesprek. Nee. Anke Doormans, dankjewel. Dank je. En dan mocht je klap weer, jazeker. Ja, het leven van Anke dus eigenlijk in een prentenboek. En als je het hebt over het levenslied, dan zijn we aan het goede adres bij Erna Temming. Zij brook dit jaar definitief door. En natuurlijk is ze hier om te zingen en om ons te praten. Dames en heren, een applaus voor Erna Temming. Ben ik vergeten, ik ben echt alles
Dankjewel. Dankjewel. Ja, dat was Erna Temming. En we blijven nog even bij de muziek. We gaan het namelijk hebben over die Mozelzanger. Het derde deel van hun cd kwam dit jaar uit. En daarnaast was er ook eens een keer tijd voor een speciale kerstcd. Op vele verzoek. Heren hier aan tafel, Leo van Weers en Noël van Horen, hartelijk welkom. Goedemiddag. Ja, de Mozelzanger moet ik zeggen. Je zou zeggen een zangkoor, maar dat mag ik niet zeggen. Hè? Het is een zanggroep. Het is een zanggroep. En wij proberen dus de mensen mee te krijgen als wij dus optreden. Dus we zingen dus veel evergreens. En proberen dus die mensen, dus de hele zaal eigenlijk mee te krijgen. Maar waarom is de naam zangkoor dan eigenlijk geen goeie? Ja, een zangkoor dat verstaat dus onder een mannenkoor. En die zingen dan andere liederen, zoals wij. En dat wij proberen, maar die krijgen ook de mensen niet mee, maar wij proberen dus de mensen mee te krijgen. En dat lukt ons altijd heel goed. Ja, u bent een van de oprichters van die Mozelzanger. Ja. Hoe is dat ooit ontstaan? Want het klinkt natuurlijk Duits. Ja, het klinkt Duits, maar het is het niet. Ik ben dus een keertje op vakantie gegaan in de Moezel. En toen kwam ik terug. En daar heb ik dus in een wijnstube gezeten. En het was dan zo gezellig. Toen ben ik dus teruggekomen. En toen heb ik dus tegen mijn collega-zangers gezegd... jongens, dat en dat zou heel leuk zijn. En toen zijn we dus naar de Moezel gegaan. Met een man of 8, 9. Een jaarlijks uitje eigenlijk. Ja, het was eigenlijk een jaarlijks uitje. En daar is het dus eigenlijk ontstaan. Ja. En nu zijn we dus met 14. Ja, jullie bestaan sinds 1998. Ja. Noël van Horen kwam er iets later bij. Waarom aangesloten bij die Mozelzanger? Nou, ik was zeer gecharmeerd van hun muziek. Ik heb heel vaak hun optredens bekeken. En op een gegeven moment kwamen zij in België, waar ik woon. Daar kwamen zij een concert geven. En vanaf dat moment, ik dacht, nou, dat is het. Wat maakt deze groep dan anders dan de meeste zanggroepen of andere koren? De interactie wat we hebben met het publiek, dat is gewoon fenomenaal. Je krijgt dus een band. Als je dus een optreden hebt met een normaal zangkoor, ja, dan sta je daar, zoals het heet, stijf te zingen. Ja. En het publiek, dito. Wij doen swingen, wij stralen een bepaald enthousiasme uit. En die vreugde, dat wordt overgebracht op het publiek. Het publiek doet mee, wat Leo al vertelde. Die interactie die is... We gaan dat dadelijk sowieso zien, want jullie gaan uiteraard daar ook optreden. Ja. Jullie hebben de derde cd van Grenzeloos Genoegen uitgebracht. Dat zijn allemaal mooie meezingers, bekende nummers die iedereen ook meteen mee kan doen. Maar daarnaast dus ook een kerstcd. Waarom een kerstcd, Leo? We hebben dus een kerstcd onder eigen beheer hebben we het een keertje opgenomen. En er was toch veel vraag naar een nieuwe kerstcd. En zodoende hebben wij dus de kerstcd kunnen opnemen. Ja, tegelijkertijd met de Grenzeloos Genoegen 2012. Ja, zijn dit nou de nummers zoals iedereen ze kent? Of zijn het toch de bekende nummers in een ander jasje? Nee, deze liederen hebben dus iets met een boodschap te maken. Het is niet altijd van er is een kindertje geboren waard of er is een roos gesprongen. Maar we hebben hele andere kerstliederen. Die zijn bijzonder mooi. Ja, Mary's Boy Child, noem er even een paar. White Christmas natuurlijk, Stille Nacht, Heilige Nacht. Ja, die staan er wel op. Dat zijn de bekende. Noem er eens een paar die wat minder bekend zijn. So schön ist jetzt die Zeit. Of so, en so dan So still ist jetzt die Zeit. Weihnacht wie es früher war. Lieber Gott. Lieber Gott, ja. En dat wordt dus veel gezongen dus, met solisten en wij als koor. Ja. Of koor, pardon. Als zanggroep. Ja. Is het ook voor jullie de drukste tijd, Noël? Nou, het is een bijzonder drukke tijd. We zijn op het ogenblik bezig met druk en te repeteren voor aanstaande 9 december. Dan hebben wij dus een kerstuitvoering in Klimmen in de kerk. Wat een heel groots gebeuren gaat zijn. Maar dat niet alleen. Wij treden buiten die kerstviering, treden wij dus ook nog in besloten optredens op. Feesten en partijen. Voilà. En dat hebben we dus al jaren gedaan. En het is wat Leo zegt. Daar kwam steeds meer vraag van een echte mooie kerstidee. Nou, dat is het resultaat. Ja. Je noemde het al, zo stil is jetzt die tijd. Wat is de boodschap van het nummer? Dat het heel stil is in die nacht. En dat is voor ons heel mooi. Ja. Noël, jouw persoonlijke favoriet? Ja, ook wel zo stil is jetzt die tijd. Het is de boodschap wat gebracht wordt over en de vrede, de vreugde in die tijd, de kersttijd. En dat is voor mij toch wel het summum. Zullen we hem dan maar gewoon gaan zingen? Dat lijkt me zeer verstandig. Mooi. Oké, nou dames en heren, zoals u zegt, die Mozelzanger. Vandaag dus in een speciale kerstuitvoering. Geeft nog een daverend applaus. Speciaal uit de Zuid-Limburgse, die Mozelzanger.
still ist jetzt die Zeit und in der Nacht fast umgeschneit. Die späte Stunde schlägt vom Tod. Im ganzen Land ist Winterrot. So still ist jetzt die Zeit und Leben im Herzen ist viel Freude. Und in den Augen sieht man's klar. Das ist die schönste Zeit im Jahr. Ein Licht am Himmel, du musst sehen, jeder hat ja eins im Leben, du musst es hüten wie ein Schatz. Du musst das Licht an in dir sehen, dann kannst alles auch verstehen. Jeder Mensch, der hat seinen Platz. So still ist jetzt die Zeit, Friede, Freude und Menschlichkeit. Nur eins, das ist mir nicht ganz klar, kann's nicht so sein das ganze Jahr. So still ist jetzt die Zeit und in dem Herzen ist viel Freude. Und in den Augen sieht man's klar, das ist die schönste Zeit im Jahr. Ein Licht am Himmel, du musst sehen, jeder hat ja eins im Leben, du musst es hüten wie ein Schatz. Du musst das Licht an in dir sehen, dann kannst alles auch verstehen. Jeder Mensch, der hat seinen Platz. So still ist jetzt die Zeit. Friede, Freud und Menschlichkeit. Und in den Augen sieht man's klar. Das ist die schönste Zeit im Jahr. So still ist jetzt die Zeit, Friede, Freude und Menschlichkeit. Nur eins, das ist mir nicht ganz klar, kann's nicht so sein das ganze Jahr. Ja, die Moselzanger waren dat. En uiteraard, zometeen gaan we ze nog een keer horen. Dat doen we na de reclame. Dan ook hier te gast Erna Temming met het levenslied. En daarnaast is er nog een groep hier aanwezig, de Handsome Poets. U kent ze allemaal van de tune van de NOS van afgelopen zomer bij de Olympische Spelen. En ook die gaan ze dadelijk natuurlijk voor u spelen. Dus graag tot over enkele minuten. Tot zo. Partner van Limburg Vandaag is Intratuin.